leuk, maar het ding wordt koud. Ja, zeker koud inderdaad. Ja, ja. En dan net het idee van dit wil ik eens een keer wel. Nee. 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 Maar het ziet er wel heel spectaculair uit. Jawel. Nou, ik sta er maar mooi aan. We hebben net naar dit waterspektakel staan te kijken. Wat vonden jullie ervan? Cool. Ja? Hoe cool? Heel cool. Zou je het zelf een keer willen doen? Durf je dat niet? En wat lijkt je nou het moeilijkste als je dit zo ziet om te doen? Nou, het lijkt me wel heel erg moeilijk om op dat bord te blijven staan. Dus ik denk dat ik de hele tijd in het water val en niet op dat bord. Frank, we hebben je net ongelooflijk tekeertje gaan. Wat een te gekke sport ben jij aan het beoefenen. Ja, ja, het is super hè. We doen het nu ongeveer een jaar en ja, dit is ja, nu wat we onderhand kunnen. Een jaar? Ja, ja we doen het eigenlijk ook in Amsterdam. En in Amsterdam geven we ook lessen aan mensen voor zowel het flyboard als het hoverboard. Het hoverboard is net wat ik net heb gedaan. En nou ja, dat is zo een hele gave extreme sport. Hoe kom je erbij om dit te gaan doen? Nou, we zagen het op internet en we dachten, ja, waar kan je dat doen in Nederland? Er was er één bedrijf die dat deed. En daar hebben we het geprobeerd en uiteindelijk zeiden we, nou, hier moeten we meer van hebben. Wil je hier iets mee? Heb je een doel? Zijn er sporten voor? Is het een Olympisch iets ja, bijvoorbeeld? er zijn inderdaad wel wereldkampioenschappen en die zijn in december in Dubai. En daar komt heel flyboard en hoverboard, alle flyboards en hoverboards uit de wereld komen daarheen. En nou, die gaan uiteindelijk strijden voor de winst. Maar daar worden echt wel, ja, er worden echt te gekke trucs gedaan. En die jongens zijn ook allemaal professioneel, dus die doen het voor hun geld. Nou zien we al dat de ski, jouw partner, is gewoon heel erg belangrijk. Maar heel erg belangrijk zagen we net ook dat als dat niet goed gaat, de afstand te kort wordt. Ja. Nee, of te lang. We moeten inderdaad goed uitkijken hoe ik mijn bochten maak en ja, de waterscooter erachteraan gaat. De waterscooter kan niet meer sturen of varen, dus ik ben ook degene die de waterscooter stuurt. Dus ja, daar moet ik inderdaad goed rekening mee houden. Gek, dankjewel. Heel veel plezier nog. Ja, geen probleem. Dankjewel.